Operatie Semana Santa van 2 tot 7 april is. En we weten allemaal wat dat inhoudt. Dat houdt in dat veel mensen een paar dagen vrij hebben. Paasweekend, dat is genieten. En veel mensen gaan naar het strand. Nou, de politie heeft een persconferentie gegeven bij het ministerie van Volksgezondheid, Natuur en Milieu. Samen met allerlei andere betrokkenen, zoals het ministerie, toerismeorganisaties, kustwacht en dergelijke. Want het moet goed verlopen. En de politie laat weten dat er gecontroleerd zal worden. Maar bovenal dat jouw gedrag op het strand geen overlast mag veroorzaken bij andere mensen. Laat iedereen genieten, maar niet andere mensen lastigvallen of ervoor zorgen dat zij het minder naar hun zin hebben. Met Pasen gaan veel mensen naar Bandabao, ook naar Bandariba, maar veel naar Bandabao. Slapen op het strand. Er zal gecontroleerd worden dat alles goed verloopt. En dit jaar wordt er ook gecontroleerd van mensen die in hun laadbak van hun pick-up anderen vervoeren. Dat mag alleen als je er een vergunning voor hebt. En dat heeft lang niet iedereen. Verder zegt de politie, drink met mate, vermijd harde muziek en muziek met obscene teksten. Laten we er een mooie Semana Santa van maken.